Sjogge jo een vogel sa omdartelien, laat ze dan vooral gingen en rijdt ze net aan. Het liep het misschien of is de nekken brutsen, maar het gaat waarschijnlijk om vogelgriep. Bloot er daarom aan, zei Rob Rinaldo Korst van de Vogelpits en de beste ambulance op. Nou, je hebt op het moment veel vogelgriep, nou, dat weet iedereen wel. Maar het valt me heel veel op dat mensen ondanks bij het afraden toch meenemen naar huis en in de auto's vervoeren. En wij zeggen van ja, laat ze liggen, bel gewoon de instanties en zorg dat die ze dan ophalen. Er komen de laatste weekends aan 30 meldingsdijs van vermoedelijk vogelgriep binnen bij de beste ambulance in Noord-Friesland. De meesten die bellen worden voortdurend waskoren om wilde en mogelijk besmette vogels net om te rijden. Dags bad dat opvallend vaak zwol. Nou, ik krijg geregeld telefoontjes. Mensen, ik heb een vogel achter in de auto, je kan hem bij mijn huis weghalen. Of mensen zeggen, ik heb hem al 3-4 dagen thuis. En zeggen van ja, je wordt niet beter. Nou ja, en dan wijs ik ze natuurlijk op hetgeen dat het hoofdzakelijk brandganzen zijn die toch een besmetting hebben. Hier langs de Lauwerzeewei, de N361 tussen Arnhem en Lauwerzeeg, staat in de berm vermoedelijk een met vogelgriep besmette tongergors om. Korst neemt het best mee en laat hem insliepen. Je kent het heel veel aan toch de vogels dat ze rondjes lopen met de kop schudden, niet wegvliegen. Kijk, een brandgans die je kunt benaderen is al gewoon per definitie iets dat je zegt van ja, dat is niet goed. Een brandgans moet wegvliegen, doen ze het niet. Nou, dan weet je nou wel dat we naar markeert. Nou, en bel in zo'n geval gewoon altijd een instantie.